En ik hoor net dat het nummer van nummer 53 niet is opgehaald, dus we gaan beginnen met de nummers 51 en 52. De rubriek premiekeuring van 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor opname, stamboek en eventueel sterfverklaring. En in baan 1 zijn we begonnen met de rubriek 1a, de hengstveulens. In baan 2 is dat en in baan 1 de rubriek 2a, merrieveulens. En in baan 3 staat opgesteld voor de jury nummer 51. Isabel Amarenske K. IJseke Jisse. Fokker de heer Kruis uit Heeg. Eigenaar Yvonne Kramer uit Winkel. En de opnamerubrieken worden gejureerd vandaag door Corrie Terpstra van der Meer, Elle van Gastel en Annemiek Elsinga.
Onderweg naar de jury, nummer 52, Vive la Vie. Alwin Keerpier, voorkrijgenaar H. Dijkstra uit Warder. En dan willen we graag naar de vooropstelling. De deelnemers aan de rubriek 6a, de nummers 54 tot en met 59.
Goedemorgen hier vanuit baan 3. Van harte welkom op de keuring hier in Noord- en Zuid-Holland. We staan in de opnamerubriek. Ik sta samen met Annemieke Elzinga en Elle van Gastel. We hebben de eerste rubriek 4 jaar en oudere veulenboekmerries gehad. Nummer 52 staat hier voor ons opgesteld. En paard met een goede rasuitstraling, een verticale hals met heel veel kap. Is iets zwaar in de hals. Ook een iets zware hoofd-halsaanzetting, wel een edel hoofd. Iets stijl in de schouder met voldoende lengte in de schouder. Het paard is correct in de bovenlijn. Zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. In het beenwerk zien we een beenwerk wat toch erg stijl gecoat is. Zowel in het voorbeen als het achterbeen. Wel een beenwerk met royale hoeven. Zou iets meer kwaliteit nog mogen uitstralen. In de stap zien we een stap die meer ruimte mag maken. Is op dit moment ook iets gehaast. Zou meer de pas mogen afmaken. Gaat in het achterbeen ook iets overcoat. In draf zien we Mary die voldoende ruimte maakt, maar meer lichaamshouding mag laten zien. Ook iets meer tot dragen mag komen. En nog wat moeite heeft met de balans. We gaan deze Mary vandaag opnemen in het stamboek zonder premie. En dan komt de andere deelnemer weer terug, nummer 51. Premiewaardig, dus die mag nog zo'n rondje lopen en dan gaan we het oordeel van de jury horen. Stap nog wat kort en afgepast. Ja, dan maar een 6,5 op, hè. Stap is Af en toch toe iets is kort, hij hè. achter ook niet helemaal, is hij niet gelijk hoor. Maar ja, Moet je er 6 van maken dan. 6 maar hè. Ja, ik vind het... Maar dat was in het begin was hij ook een beetje kort aan. Er zit steeds zo'n knikje in of zo. Ja, stel hem maar op, ja. Daar staan we. Dan staat hier opgesteld nummer 51, een 8-jarige merrie die voldoende duurzaamheid toont. Een merrie die ook voldoende lang gelijnd is, iets rijker in de rasuitstraling mag zijn met een lichte hoofdhalsaansluiting. Voldoende lengte in de hals zou iets verticaler mogen zijn. Heeft een correcte schouderligging, ook is voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, ook gezien de leeftijd. In de stap blijft de merrie iets kort, zou ook iets meer regelmaat daarin mogen laten zien. In de draf zien we een draf met een heel goed gebruik van het voorbeen, ook voldoende buiging in het achterbeen. Zou nog iets meer ruggebruik daarin mogen laten zien. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek met een 3e premie.
klaar om te gaan rondstappen. We wachten nog een heel kort momentje. Als het er niet op tijd bent, dan gaan we met deze groep beginnen. En in baan 3 staat opgesteld voor de jury nummer 54. Jente de B, de Tiemen Keer Jouwe, Fokker S. de Boer uit Wadder, eigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Wadder.
En dan kan ik u melden dat we een eerste premie hebben bij de Hengstvullers. En dat is voor de nummer 5. Haas Udegrachten, de Alger keer Ouwert. Fokkereigenaar MHA Schothorst uit Soest. En dan is nu onderweg naar de jury nummer 56, Jet Udegrachten, Gosse Kim Marcus, fokkereigenaar MHA Schothorst uit Soest.
We hebben gekeken naar nummer 56, Jet U de Grachten. Nu onderweg naar de jury nummer 57, Wendeka, Teun Kedries, fokker-eigenaar LTJ Koppers uit Spierdijk.
Nu staat voor de jury opgesteld nummer 58, Zain van Staldebergmeer. Nane Keerwielster, fokkereigenaar Stalbergmeer uit Opdam. En dan kan ik u melden een eerste premie bij de Hengstvullers. Dat is voor nummer 9, George KDG. Een kanneke Johannes, fokkereigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder.
Ja, en dan hebben we nog één merrie te gaan in de rubriek 6a. De nummer 59. 59 is Jade, de Foeke Kebeert, Fokker AW Notenboom uit Putten, eigenaar WB Bogaert uit Berkhout.
En dan krijgen we de deelnemers aan de rubriek 6a weer terug in de voorlopige volgorde 57, 56, 58, 59 en 54. En dan hebben we weer een eerste premie bij de Hengstvolens. En dat is voor de nummer 4. En dat is Goof van de Annehoeve. Martinus keer Norbert Fokker-eigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. De uitslag van de rubriek 6a. 5 paarden gekeurd, allemaal terug in de ring voor primering. Beginnen met plek 5 is nummer 54. Een voldoende rassige merrie die iets jeutiger in de totale opdruk mag zijn. Ook iets langgelijnder mag zijn. Een merrie wel met voldoende verticale hals en goede schouderligging is ook voldoende in de bovenlijn. Iets strak op de lendenen. Een merrie met een voldoende lang kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is iets week gecoat in het voorbeen. De stap zien we een stap die iets meer ruimte mag maken. Die ook iets meer de pas mag afmaken. Wel voldoende takmatig. Is iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een merrie die voldoende buiging in het achterbeen maakt. Een hoge tempo nodig heeft en daarin ook nog iets de balans mist. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Als 4e geplaatst nummer 59, een merrie met voldoende rasuitstraling die iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met een edel hoofd, ook voldoende lengte in de hals. Iets stijl in de schouder. Is correct in de bovenlijn. Iets minder hellend in het kruis zijn. Een merrie beschikt over fijn en droog beenwerk. Is ook met een correcte hoek in het achterbeen. In stap zien we een stap die voldoende ruim is.
iets meer mag buigen in het achterbeen is correct in de afloop van het voorbeen. In draf zien we een draf met voldoende ruimte. Zou daarbij nog iets meer oprichting mogen laten zien. Ook iets meer nog lichaamsgebruik. We hebben de punten van de ABFP-test ook meegenomen. Voor een 7 in een stap en een 6,5 voor de draf. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 58, een hele royale langgelijnde merrie met veel front die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mag zijn. Ook iets expressie in het hoofd mist. Wel een voldoende verticale hals. Ook voldoende lengte in het schouder met een heel hoofd schoft. Is voldoende in de bovenlijn. Iets strak op de lendenen met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is droog. Hoeven zouden iets royaler mogen zijn. In stap zien we een stap die voldoende ruim is, maar iets actiever doorgestapt mag worden. Is ook erg nauw in het voorbeen. In draf zien we een draf met voldoende ruimte. Heeft iets hoger tempo nodig. Zou ook iets krachtiger door mogen treden in het achterbeen. En iets meer souplesse mogen laten zien. Ook voor deze merrie een stamboekopname met een 3e premie. Nummer 56, een langgelijnde voldoende jeugdige merrie met veel lengte in het voorbeen. Zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Ook mist iets neklengte, heeft wel voldoende halslengte. Heeft een voldoende lange schouder, is ook correct in de bovenlijn. Zou in de lendenuitsluiting misschien iets sterker mogen zijn, ook iets meer bespiering mogen hebben. Wel voldoende lengte in het kruis, maar iets hellend. Het beenwerk is fijn en van een goede kwaliteit. Iets week gekoten in het voorbeen. In stap zien we een stap met voldoende ruimte en ook voldoende tact. In draf zien we een merrie die draaft met een goede buiging in het achterbeen. Ook het voorbeen goed uitlegt. Zou nog iets meer ruggebruik mogen laten zien, maar loopt wel met een goede techniek. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Nummer 57, een jeugdige merrie die iets langgelijnder mag zijn. Wel een merrie met een goede rasuitstraling, edelhoofd. Voldoende in de bovenlijn, wel erg hellend nog in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is iets gehoekt in het achterbeen. In stap zien we een taktmatige en actieve stap. In draf waardeert deze merrie zich heel erg op. Laat een opwaartse draf zien met een sterk achterbeengebruik waarbij het voorbeen ook goed wordt uitgelegd. Merrie laat erg veel souplesse zien en ook een goede balans in de draf. Ook voor deze merrie een ster 2e premie. Eigenaren gefeliciteerd. Ja, een hele mooie rubriek met 5 3-jarige merries. 3 maal gewaardeerd met een 3e premie en 2 maal ster met een 2e premie. Eigenaren gefeliciteerd. De lintjes hangen eraan. Edwin, zet ze maar in beweging. En dan willen we graag gelijk verder met de rubriek 6b, de nummers 60 tot en met 65. Eigenaar houdt er wel even rekening mee dat uw paard gemeten moet zijn voordat hij gekeurd gaat worden.
En we zijn inmiddels begonnen met de rubriek 6b. Onderweg naar de jury is op dit moment nummer 60. Ike van Stal Krommeniedijk. De vader is Herre, moeders vader is Beert. Fokkeneigenaar J. Neeft uit Krommenie.
In baan 3 opgesteld voor de jury nummer 61, Walsdame van Lapinenburg. Tide Kim-Ouders, fokkereigenaar de heer Boot uit Hillegom. En dan wachten we op nummer 62. Wieke Ela van der Mersken. Ulbrand Keer Johannes. Fokkerfamilie Aga Okkema Siegerswoude. Eigenaar J. Vriend uit Zuidermeer.
Nu onderweg naar de jury nummer 63, Wieke KDG. Ouwert Keerhette, fokkereigenaar J. Kistemaker de Goede uit Warder.
Op weg naar de jury nummer 64. Willemijn Udegrachten, Gosse Kirepke, fokkereigenaar MHA Schothorst uit Soest. En dan is nu onderweg naar de jury de laatste van deze rubriek, nummer 65. Sascha van der Terpen,
Herre Keertje Albert, fokkeneigenaar Rudy Rienstra uit Wommels.
En dan komen de rubriek 6b paarden weer terug in de volgorde 64, 60, 63, 62. ...63 mag 1 omhoog. De uitslag van de tweede rubriek driejarige veulenboekmerries. We hebben 6 paarden gekeurd. 3 zijn er terug voor primering. 2 hebben we stopgezet vanwege het ontbreken van tact. Die mogen naar een volgende keuring. Op de 4e plek is nummer 62. Een voldoende jeugdige merrie die iets langgelijnder mag zijn met een voldoende rasuitstraling.
iets edeler in het hoofd mag zijn, voldoende lengte in de hals heeft, een iets steile schouder, is correct in de bovenlijn, Mary heeft een erg hellend kruis. Het beenwerk is droog en van goede kwaliteit met hele royale hoeven, ook voldoende lang gekoot. In stap zien we een stap die voldoende ruim is, ook voldoende actief is, maar iets meer regelmaat mag laten zien. In draf zien we Mary die voldoende ruimte maakt, ook voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar nog erg veel tempo nodig heeft om tot balans te komen. Deze Mary nemen we vandaag op in het stamboek met een 3e premie. Nummer 60, een hele luxe jeugdige merrie met vele lengte in het voorbeen. Een lichte hoofd-halsaansluiting met heel lange hals. Een correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Nog iets hellend in het kruis. Het beenwerk is sabelbenen gesteld in het achterbeen, wel met een goede kwaliteit. In stap zien we een stap die erg kort blijft, waarbij het voorbeen ook iets ruimer mag weggezet worden. Wel voldoende takmatig, maar ook iets toontredend in de bewegingsafloop is van het voorbeen. In draf zien we Mary die voldoende ruimte maakt, maar iets meer tot dragen mag komen. Ook iets krachtiger in de afzet mag zijn. Deze Mary wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere primering moet de stap duidelijk krachtiger zijn. Nummer 63, een merrie met voldoende rasuitstraling die iets edeler in het hoofd mag zijn, met een iets zware hoofd-hals aanzet. Wel een voldoende verticale hals die iets meer lengte mag hebben. Merrie met een hele royale schouderpartij die correct is in de bovenlijn. Merrie die wel erg hellend in het kruis is. Het beenwerk is droog en van goede kwaliteit, ook correct gesteld in het achterbeen. In stap zien we een ruime en takmatige stap. Ook in de laatste ronde hebben we hem omhoog gezet vanwege de ruime en goede stap. In draf zien we Mary die veel buiging in het achterbeen heeft. Nog iets hoog in het tempo loopt, maar wel voldoende tot dragen komt. Deze Mary wordt vandaag ster met een 2e premie. Mede vanwege de goede stap. En op kop in deze rubriek nummer 64. Merrie met heel veel rasuitstraling, een heel mooi front. Een jeugdige, langgelijnde merrie met veel lengte in het voorbeen. Ook veel lengte in de hals met een correcte bovenlijn. Wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is heel fijn en van goede kwaliteit. Ook met een goede hoek in het achterbeen. In stap zien we een stap die voldoende ruim is. Nog iets actiever mag zijn, maar wel met een goede takt. In draf zien we een draf met veel buiging in het achterbeen. Nog wel een iets hoog tempo nodig, maar met voldoende draging. Mede vanwege de correcte stap en de goede ras en bouw wordt deze merrie vandaag ster met een 1e premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Dat was rubriek 6b. 4 paarden terug. 2 maal een derde premie. 1 maal een tweede premiester en een eerste premiester voor de nummer 64. Ja, en we liggen iets achter op schema, dus ik wil graag met spoed verder gaan met de rubriek 6c. En dat zijn de nummers 67 tot en met 70 en nummer 73.
En in baan 3 staat opgesteld voor de jury nummer 67. Mendelien uit het Linderveld. Ouwert K. Jasper. Fokker M.J. Jonkers uit Linde. Eigenaar J. Kistemaker de Goede uit Warder. En dan ben ik u bij de Hengstveulens nog 2 eerste premies verschuldigd. En dat is voor de nummer 12, Guus Geluk van de Annehoeve. Kanne Keer Tjerk, fokkereigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. En nummer 17, Guus, Niek Keer Johannes, fokkereigenaar H. Heddes uit De Goom. En dan toch ook bij de Merrieveulens een paar eerste premies. En wel voor de nummer 28, Imke van Stal de Zeevangshoeve. Mans Keer Omer, fokkereigenaar S. de Boer uit Warder en L. de Boer uit Middelie. En ook nog een premie voor eerste premie voor nummer 41. Gijsje van Melman, een Pelle Keer IJzer, fokkereigenaar J. Melman uit Amsterdam. Gaan we in baan 3 verder met nummer 68, Jildau van Dijkstrastraten. Een Jouwe Keerheidse, Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berlicum. Eigenaar Stoeterij Gelper uit Berkel en Roderijs.
Nu opgesteld wordt de jury nummer 69, Sophia van de Westvries. Tide Maleise. Fokker, eigenaar Yvonne Kramer uit Winkel. En in baan 2 zijn we inmiddels klaar met de Hengstveulens. De baan wordt inmiddels omgebouwd. En dan gaan we straks verder met rubriek 3, de Entermerries. Gevolgd door de rubriek 4, de Twentermerries.
In baan 3 kijken we nu naar nummer 70, Ziva van de Star Stables, de Alwin Keer Hessel. Fokkereigenaar Kees Star uit Rijnsburg. En in baan 2 hebben we nu het eerste en enige intermerrie, nummer 44, Erbelientje van het Noordermar, Jeppe Keermaudits, Fokker L. Volkersma uit Molkwerum, eigenaar Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. In baan 3 de laatste van de groep 6C naar de jury, nummer 73. Wienette van de Terpen, Hilbrand Keerhessel, fokkereigenaar Rudy Rienstra uit de Wommels. Ja, wij zijn in baan 2 inmiddels begonnen met keuren van de jeugdrubrieken. Korte voorstelronde. Ik sta hier naast Antje Holtrop en Marissa Vissen. Mijn naam is Manuel Gasseling. Ja, zoals gezegd, we zijn begonnen met het keuren van de entermerries. We hebben er één, die staat voor ons. Dat is een goed ontwikkeld, langgelijnd enter. Met een sprekend hoofd, een iets lichter in de hoofd-halsverbinding, maar een goede lengte in de hals. Verder correct gebouwd, goede bovenlijn, goede kruisligging.
De stap is ruim, actief. Het achterbeen verdrijft goed het voorbeen. In de draf kan ze in een heel rustig tempo makkelijk tot dragen komen. Krijgt vandaag een eerste premie. Ja, een hele mooie eerste premie voor het enter nummer 44. Ebelientje van het Noordermaar, Jeppe K. Maurits, Fokker L. Volkersma Molkwerum, eigenaar Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. Eigenaar, gefeliciteerd. En dan gaan we verder in baan 2 met rubriek 4. De Twentere Merries, de nummers 45 tot en met 50. Afwezig blijven de nummers 47 en 49. Ja, en dan krijgen we rubriek 6 weer terug in de voorlopige volgorde. 68, 73, 67, 70, 69. En dan wachten we op de Twentere Merries in baan 2. Komt u naar de baan, alsjeblieft.
De uitslag van de derde groep driejarigen. 5 merries gekeurd. Alle 5 terug voor de primering. Op nummer 5, nummer 69. Nummer 69 die in de totale opdruk iets jeugdiger mag zijn. Ook iets luxer in de rasuitstraling mag zijn. Wel een lange hals heeft die voldoende verticaal is. Is iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. De merrie zou gezien de leeftijd in de bovenlijn toch een stukje sterker mogen zijn. Drukt de rug iets weg. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Ook verder correct gesteld. In stap zien we een stap waardoor die heel ruim is, ook voldoende actief is. In draf zien we merrie die wel voldoende ruimte maakt, maar iets neerwaarts in de lichaamshouding blijft. Ook het voorbeen iets ruimer mag wegzetten. Wel een merrie die draaft met voldoende souplesse. Deze merrie wordt vandaag stamboek met een derde premie. Op plek 4 nummer 70, een hele grootramige merrie met een hele royale voorhand die voldoende in de rasuitstraling is. Een verticale, iets zware hals heeft. Merrie die ook in de bovenlijn duidelijk iets sterker nog mag zijn. Ook iets meer lengte in het kruis mag hebben, maar wel een recht kruis heeft. Het beenwerk is droog en van goede kwaliteit, ook lang gekoot. In stap zien we een stap die voldoende ruim is, maar iets actiever mag doorstappen. Is ook toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we merrie die veel buiging in het achterbeen toont, maar daarbij iets meer tot dragen mag komen. Ook iets meer ruggebruik mag laten zien. Ook iets actiever mag doortreden in het achterbeen in de draf. Ook voor deze merrie een derde premie stamboekopname. Een voldoende langgelijnd, iets naar voren gebouwde merrie die voldoende rasuitstraling heeft, iets lang is in het hoofd, wel een lange, iets horizontale hals heeft. Een merrie met voldoende voorbeenlengte, is ook correct in de schouderligging. In de bovenlijn is hij voldoende gesloten. Merrie heeft een erg hellend kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, zo iets royaler in de hoeven mogen zijn. In stap zien we een stap die toch iets kort is, wel met voldoende tact, maar mist daarbij de buiging in het achterbeen. In draf zien we een draf die iets op de voorhand blijft, wel met een krachtig achterbeen. Ook met een goed voorbeengebruik, maar die toch nog iets meer lichaamsgebruik ook mag laten zien. Ook voor deze merrie een derde premie stamboekopname. Uh, 73 op de tweede plek. Een langgelijnde royale merrie met voldoende lengte in het voorbeen. Zou iets rijker nog in de rasuitstraling mogen zijn. Wel een hele lange hals die iets meer kap mag hebben. Ook iets meer neklengte mag hebben. Merrie met een hele royale schouderpartij. Een correcte, sterke bovenlijn. Nog iets hellend in het kruis, maar wel een kruis met voldoende lengte. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. We zien een merrie die in stap heel ruim en actief is. Ook het voorbeen daarin ruim wegzet. In draf zien we merrie die voldoende ruimte maakt. Nog iets actiever in het achterbeen mag doortreden. Maar mede vanwege de goede stap een ster tweede premie. Op kop in deze rubriek nummer 68.
Een voldoende jeugdige, voldoende langgelijnde merrie met een goede rasuitstraling, edelhoofd. Een verticale hals met voldoende lengte. Merrie met een hele fijne schouderligging, correct in de bovenlijn. En voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. In de stap zien we een ruime en actieve stap. In de draf zien we Merrie met heel veel buiging in het achterbeen. Die ook een krachtige afzet heeft. Misschien nog voor het hele mooie iets opwaartser mag lopen. Maar wel heel veel techniek in het achterbeen laat zien. Deze Merrie wordt vandaag ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Een mooie groep driejarigen. 5 teruggekomen, 3 maal een derde premie stamboek. Eenmaal tweede premie ster voor de nummer 73 en een eerste premie ster voor de nummer 68. En 68 Jildo van Dijkstra Staten, Jouwe Keerheidse, Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra de Berlicum. Eigenaar Stoeterij Galliper in Berkel en Roderijs. En dan willen we graag direct door met rubriek 6D.
In baan 3 zijn we begonnen met rubriek 6D. De laatste groep driejarigen. Opgesteld voor de jury staat nummer 71, Wies van Watwij. Hulbrand, Keer, Tjalle. Fokker-eigenaar Smit uit Wochnum. In baan 2 inmiddels opgesteld nummer 45. Aukje Udegrachten, Twente Merrie. Gosse Kimmarkes, Fokker-eigenaar MH Schothorst uit Soest.
Kijken we nu naar nummer 74, Sophie van de Zomerdijk. Wieboud Keerfabe, fokkeneigenaar H.H.M. Smit uit Wochnum. In baan 2 kijken we naar nummer 46, Cato van de Bokkenfarm. Hulbrand Kibbeert, fokkeneigenaar Coronel Beentjes uit Heilo.
In baan 3 opgesteld voor de jury nummer 77, Wind. IJsje Kim-Ouders, fokkereigenaar Bomak uit Bergen. Moet ik het doorgeven? We willen ze graag terugzien in de volgorde 48, dan 46, dan 45, dan 50. Dus 48, 46, 45, 50. Ja, wij gaan verder met de uitslag van de rubriek Twente Merries. Voor me staat nummer 50. Nummer 50 is wel een hoogbenig Twenter. Heeft een goede halsvorm, voldoende sprekend in het hoofd. Bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is wel erg hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wel behoorlijk sabelbenig gesteld. Ja, in stap dan zouden ze wat meer door kunnen treden, wat meer ruimte in het voorbeen maken. En in de draf dan zien we voldoende houding. Ook daar zou het achterbeen wat meer door kunnen treden nog. In zijn totaliteit vandaag een tweede premie. En dan nummer 45, dat is een merrie die lang gelijnd is, die ook een fraaie halsvorm heeft, voldoende sprekend is in het hoofd, ook al een lange hals heeft. Verder een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, het achterbeen is wat sabelbenig gesteld. Ook het voorbeen zou iets correcter gesteld kunnen zijn. De stap is voldoende actief en ook takmatig, zou wat meer schoudervrijheid kunnen laten zien daarin. In de draf dan zien we een goede ruimte in het voorbeen, maakt ook voldoende houding. Zou het achterbeen hier nog iets meer door kunnen laten treden, krijgt vandaag een tweede premie. Ja, dan nummer 46. Dat is een merrie die een hele goede rasuitstraling heeft, ook een goede romprichting heeft. Een hoogbenige merrie, een sprekend hoofd. Hals is
vind je veel lengte, ook een correcte bovenlijn. Kruis is goed gelegen met veel lengte. Ook het beenwerk toont voldoende kwaliteit. De stap is ruim en actief. In de draf, daar laat ze veel ruimte in het voorbeen zien. Zien we ook voldoende buiging in het achterbeen. Zou misschien nog voor het mooie iets meer te dragen kunnen komen. Maar in totaal vandaag een eerste premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 48. Dat is ook een merrie die lang gelijnd is, hoogbenig is, een sprekend hoofd. Wel wat voor een Twenter een heel jeugdige uitstraling heeft. Een correcte bovenlijn. Het kruis is goed gelegen. Beenwerk toont een goede kwaliteit. De stap is ruim en actief met een goede kracht in het achterbeen. In draf daar zien we in een rustig tempo veel houding, veel gedragenheid, een goede buiging in het achterbeen. Ook een mooie eerste premie voor deze merrie. Eigenaren van harte. Onderweg naar de jury in baan 3, nummer 72. Imkje Udegrachten. Gosse Kim Marcus. Fokkereigenaar MH Schothorst uit Soest.
is ook de laatste, denk ik. Ja. In baan 3 voor de jury opgesteld nummer 76, Jente van der Meijkade, Fouke Maal-Hessel, fokkereigenaar Willem Lokhorst, Ederveen. In baan 2 staat voor de jury Tini van der Wolwaarden, Friso Keernane, fokkereigenaar T. Vaatstra van de ploeg uit Oudega. En dat is dus inmiddels rubriek 7, premiekeuring van 4 jaar en oudere stamboekmerries voor sterfverklaring.
Rubriek 6D komt weer terug in de volgorde 78, 71, 72 en 74. Rubriek 7. Komt u alstublieft naar de baan, er wordt op u gewacht. We hebben er al 1 merrie gehad, maar we wachten nog op 79, 80. En dat zijn ze, 79 en 80. Komt u alsjeblieft naar de baan. Vier jaar en oudere stamboekmerries voor sterverklaring in baan 2. Wachten op nummer 79, Katrien T. van Sessing. En nummer 80, Margie van West-Friesenhof. De uitslag van rubriek 6D, de vierde groep Veulenboekmerries. 5 merries gekeurd, 4 merries terug voor primering. Nummer 77 is opgenomen in het stamboek zonder premie. Op de vierde plek in deze rubriek is nummer 74. Merrie met veel rasuitstraling, die veel front heeft, een
edelhoofd, verticale hals, een hele correcte schouderligging met veel lengte. Is voldoende in de bovenlijn, zou op de lenden misschien iets meer bespiering nog mogen hebben. Het kruis is iets kort en hellend. De kwaliteit van het beenwerk is goed. In de stap zien we een stap die erg kort is, heel weinig buiging in het achterbeen laat zien. Ook zo nu en dan toch iets takmatiger en krachtiger mag doorstappen. In de draf zien we een merrie die voldoende houding maakt, ook voldoende buiging in het achterbeen laat zien. Maar iets meer lichaamsgebruik en ook iets meer afdruk in de draf mag laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op de 3e plek nummer 72, een jeugdige, langgelijnde, iets gerekte merrie met een heel mooi front, een verticale lange hals met een lichte hoofd-halsaansluiting, een correcte schouderligging. Ook voldoende sterk in de bovenlijn, misschien iets sterker op lendenen. Is voldoende lengte in het kruis, is daarin iets hellend. Het beenwerk is fijn en droog. In draf zien we een draf die opwaarts is, lichtvoetig, ook met een goede buiging in het achterbeen. Zet het voorbeen ook heel ruim weg. In stap zien we een stap die kort is en duidelijk over koot gaat. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. De overkootheid beperkt hem voor een sterverklaring. Op de 2e plek nummer 71, een jeugdige, evenredig gebouwde merrie met veel lengte in het voorbeen. Met een hele luxe rasuitstraling, ook sierlijk in de belijning. Met een correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Is iets hellend en kort in het kruis. Merrie beschikt over fijn en hard beenwerk met hele royale hoeven. In stap zien we een stap die voldoende takmatig is, maar iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. Merrie laat een opwaartse draf zien met heel veel ruimte in het voorbeen. Ook voldoende kracht vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. En op kop geplaatst nummer 76, een hele royale merrie met heel veel front. Vele lengte in het voorbeen, een hele goede rasuitstraling met een edel hoofd. Heeft een hele royale schuin gelegen schouder met heel veel schof daar ook in. Is voldoende in de bovenlijn. Ook zou in het kruis iets meer lengte mogen hebben. Het beenwerk is van hele goede kwaliteit, is droog en hard. Ook lang gekoot met hele royale hoeven. We zien een stap die takmatig is, die ook van achteruit, vanuit het achterbeen mooi doortreedt. Ook het voorbeen goed verdrijft. In de draf zien we een heel krachtig achterbeen met heel veel, waarbij het voorbeen heel ver wordt uitgelegd. Ook met voldoende souplesse en een goede draging in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag ster met een 1e premie. Eigenaren gefeliciteerd.
Ja, dat was rubriek 6D. 4 paarden terug. 2 maal een derde premie stamboek. 1 maal een tweede premiester en 1 maal een eerste premiester voor de nummer 76. Jente van de Meijkade. De Fouke keer Hessel. Fokkereigenaar Willem Lokhorst uit Ederveen. En dan zijn we klaar in baan 3. Gaan we eens kijken in baan 2.
Dat was de presentatie van nummer 79. Gaan we door met nummer 80. Margje van de West-Friesenhof. Marcus Kemeeuwis, fokkereigenaar S-Vriend Boekschoten uit Bakhuizen. Even een mededeling voor de deelnemers aan rubriek 8. Die worden straks gekeurd in baan nummer 3. Dan kunnen we die ook nog even mooi voor de livestream meenemen. Dus breng uw paarden vast richting baan 3. Alle deelnemers van rubriek 8. De nummers 82 tot en met 82 tot en met 85.
En dan krijgen we rubriek 7 weer terug in de voorlopige volgorde 81, 79, 80. Ja, en dus de volgende 2 rubrieken worden gekeurd in baan 3. Nou, gaan wij verder met de uitslag van de rubriek stamboekmerries. Voor me staat paardnummer 80. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat. In totaal iets meer rek in het lijf kan hebben. Sprekender in het hoofd kan zijn, iets zwaar over halsverbinding. Wel een verticale hals die voldoende lengte heeft. Ook verder wel correct in de bovenlijn is. Iets gedreven een lendende partij. Het kruis zien we graag wat minder hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de draf daar zien we voldoende ruimte in het voorbeen, waarbij het achterbeen nog iets meer door kan treden. De stap, ja, dan moeten we wat meer ruimte in het voorbeen maken en we zien graag meer buiging en kracht in het achterbeen. Krijgt vandaag een 3e premie. Aan nummer 79, dat is een wel lang gelijnde merrie. 7 jaar oud, die een jeugdige uitstraling heeft. Zou iets sprekender in het hoofd kunnen zijn. Iets zwaar in de hoofdhals aanzet, maar wel een goed gevormde hals. Verder een sterke bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging, ook voldoende lengte. Beenwerk toont ook voldoende kwaliteit. In de stap daar zien we voldoende tact. Kan iets resoluter stappen. In draf zien we een goede buiging van het achterbeen, voldoende souplesse. De merrie heeft ook een voldoende test gelopen om haar vandaag ster met een 2e premie te verklaren. Ja, en dan nummer 81, ook een voldoende belijnde merrie die een goede romprichting heeft. Zou iets sprekender in het hoofd kunnen zijn. Ook deze merrie zou de hoofd-halsaanzet wat lichter kunnen. Wel een verticale hals met een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis heeft ook een goede ligging. Beenwerk de goede kwaliteit, wel wat sabelbenig in het achterbeen. De stap, daar laat ze een goede ruimte zien, ook een goede tact. Laat ook veel buiging en afdruk in het achterbeen zien. Dat zien we ook terug in de draf. Laat ze een goede gedragenheid zien met een goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie vandaag ster met een 2e premie. Eigenaren van harte. Gaan we verder met rubriek 8 in baan 3, de nummers 82 tot en met 85.
Kom maar binnen met je knecht. Opgesteld voor de jury nummer 85, Teddy Galloper, Boet Kitjerk, fokkereigenaar Stoederij Galloper in Berkel en de Rode Reis.
Nu onderweg naar de jury nummer 82. Maaike Minke A.J. Tide Keermonte. Fokker A. Jeltsma Gordendijk. Eigenaar Christine Masson-Begière uit Treefles. Onderweg naar de jury nummer 83. Renske Afmorloend. Marcus Keer Andries. Fokker Debbie van de Kampkerkmeijer uit Robersvoort.
Eigenaar B. Volkers, te Vet Saint-Julien. Nog één te gaan in deze rubriek en dat is nummer 84. Tilly. Ouwert keer Epke, fokkereigenaar Sabine van der Loenhorst uit Lunteren.
Rubriek 8 komt weer terug in de volgorde 82, 85, 84. Dan gaan wij verder met de uitslag van de rubriek 4 tot 6-jarige stemmerries. 4 paarden in de baan geweest. Nummer 83 was toch niet helemaal regelmatig, dus die mag zich presenteren op een volgende keuring. Gaan we beginnen met nummer 84. Het is een merrie die al een royale voorhand heeft, ook voldoende hoogbenig is. Een sprekend hoofd, een lichte hoofd-halsaansluiting. En dan verder een voldoende halsvorm, ook een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is erg hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk heeft aan zich voldoende kwaliteit, is alleen wel vrij stijl gekoord in de stap. Ja, dan moet ze meer ruimte in het voorbeen maken en het achterbeen meer buigen en meer doortreden. Heeft daarin ook nog wel wat moeite om de goede regelmaat te vinden. In draf blijft ze weer op de voorhand. Zouden we graag wat meer schoudervrijheid willen zien. Dus deze merrie wordt niet uitgenodigd. Aan nummer 85, een merrie die wel voldoende in verhouding staat. Voor het mooie iets opwaartse gebouwd zou kunnen zijn met een iets langer voorbeen. Wel een sprekend hoofd, merrie heeft ook veel behang. Wel een verticale halsvorm, ook wel een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zien we graag langer en is ook wat hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wel erg sabelbenig gesteld. In de stap daar zien we graag meer ruimte in het voorbeen. Zou ook resoluut door moeten treden met het achterbeen. In de draf zien we wel een goede buiging in het achterbeen, maar blijft dat toch op de voorhand. Zou meer moeten reizen in het front. Krijgt geen uitnodiging. Ja, nummer 82, een merrie die voldoende hoogbenig is, ook wel veel behang heeft, voldoende sprekend is in het hoofd. In het schouder wat minder stijl zou kunnen zijn, wel een voldoende bovenlijn heeft. Ook het kruis is erg hellend, wel lengte erin, beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim, laat ook een goede tak zien, voldoende takmatig. In de draf daar maakt ze wel wat houding, maar blijft dat toch op de voorhand. Zou het achterbeen meer moeten doortreden. Deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging. Dank jullie wel. Gaan we verder met rubriek 10, premiekeuring van kroonmerries, de nummer 87 en 88.
Opgesteld voor de jury staat nummer 87. Dat is Lieve van der Zomerdijk. Johannes Keerbikkel. Fokkereigenaar H.M. Smit uit Wochnum.
En er staat nu opgesteld voor de jury de laatste van deze ochtend. Het is inmiddels middag, maar dat doet er niet toe. Nummer 88, Reina van Lapinenburg. Auwert Kim Maurus. Fokker-eigenaar Boot en Boot uit Hillegom. Ja, en dan kunnen ze weer terugkomen in de volgorde 88, 87. Ja, we kunnen opstellen. Ja, we zijn aangekomen bij de laatste rubriek van vandaag. De premiekeuring van Kroonmerries. We hebben voor ons staan paard nummer 87. Dat is een merrie die veel front heeft, ook heel veel behang heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. Verder sowieso wel een fraaie voorhand heeft. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Het beenwerk voldoende kwaliteit, ook wel passende hoeven. Wat betreft de draf, daar zien we een goede houding. Maakt ze ook wel goed gebruik van het achterbeen. In de stap, ja, dan zou ze toch wat meer ruimte moeten pakken. En daar zou ze ook duidelijk meer tact moeten laten zien voor een aanwijzing voor het CK. Ja, dan nummer 88. Zo een voldoende langgelijnde merrie, die ook een jeugdige opdruk heeft. Sprekend hoofd met een goede halsvorm.
verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is iets hellend, maar wel voldoende lang. Het beenwerk straalt ook goede kwaliteit uit. De stap is voldoende ruim en actief. De draf, ja, daar maakt ze veel balans, toont ze veel gedragenheid, kan heel makkelijk schakelen in de draf. Deze merrie krijgt een uitnodiging voor het CK en een eerste premie. Van harte. Twee hele mooie chromerries. Op kop geplaatst nummer 88. Reina van Lapinenburg. Ouwert keer Maurus. Fokkers-eigenaren de heren Boot uit Hillegom. En ook een hele mooie plaats voor de nummer 87. Lieve van de Zomerdijk. Johannes Kibikkel. Fokker-eigenaar Smit uit Wochnum. En dat waren de laatste merries die individueel gekeurd gaan worden. We nemen nu een kwartiertje pauze. En daarna gaan we verder met de uitreiking van de sportprijzen en al wat daarna nog volgt.
Zo, goedemiddag allemaal. We gaan zo beginnen met het middagprogramma. En allereerst wil ik jullie allemaal van harte welkom heten op onze Fokdag. We hebben vanochtend kunnen genieten van de kwaliteit van onze fokproducten. Prachtige zwarte parels in de baan gezien. En ik heet u ook hartelijk welkom namens onze bestuursleden Jan, Anouk, Annette, Celine en Lis. Prachtige keuringsomstandigheden vandaag. Beter kan het eigenlijk niet qua weer voor zo'n keuring. En om samen te kunnen genieten aan de kant van de baan. Dit jaar genoeg aanmeldingen om onze Fokdag door te laten gaan. Waar we vorig jaar in de aanloop best een beetje spannende momenten beleefden, waren nu onze leden echt massaal aan het aanmelden, waardoor we een supermooie gevulde Fokdag neer konden zetten. We gaan vanmiddag straks eerst kijken naar de huldiging van 2 sportpaarden. Deze paarden hebben het sportpredicaat verdiend door hun resultaten in de sport op Z1 of hoger niveau te kunnen laten zien. En de dames, de ruiters, hebben daar voor ons een leuk momentje bedacht en daar gaan we zo naar kijken. Ik wil iedereen ook bedanken die vandaag op onze Fokdag zich inzet om deze dag zo mooi neer te zetten. Ook dank aan de voorbrengers van stal Het Zwarte Paard die voor ons de veulenbanen gelopen hebben. Dat is volgens mij super soepel verlopen. En ook heel veel dank aan de trainingsstallen die hier weer naartoe gekomen zijn met de paarden van de fokkers van onze fokvereniging. Langzaamaan gaan we alle kampioenschappen doorlopen vanmiddag. We beginnen zometeen met de hengstveulens. Daarna de merrieveulens en daarna gaan we naar het jeugdkampioenschap Enters en Twenters. En merrieveulen, het beste merrieveulen en het beste Enter en Twenter zien we dan terug in dat kampioenschap. Daarna gaan we naar het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Dan het 3-jarige en uiteindelijk naar het algeheel kampioenschap. En dat bord wordt uitgereikt door Geert de Nekker van het KFPS aan het eind van de rit. We gaan zo beginnen met de sportpaarden. En ik zal ze zo even aan u voorstellen wie de ruiters zijn, wie de paarden zijn. De ruiters hebben daar ook wat informatie voor gegeven. Dan hebben ze voor ons een kort showtje voorbereid en aansluitend gaan we ze huldigen. Als eerste mag in de baan verschijnen Jills van stal de Berkmeer, gereden door Lisette Westerbeek. Jills is een afstammeling van Nane keer Ilke. De klassering is Z2 met winstpunten en de eigenaren zijn stal de Berkmeer. Jills is een prachtige, chique eerste premie Ster Sport AA-merrie van 7 jaar. Een heel fijn bewegend paard, handig en sympathiek. Ze heeft altijd zin om te werken. Als veulentje kreeg ze al een eerste premie en werd de beste van de dag. Vorig jaar behaalde ze haar sportpredicaat en een AA-score tijdens de IBOB. Daarnaast kreeg ze ook vorig jaar tijdens de Fokdag in Oud-Karspel een eerste premie toegewezen. Ze heeft een prachtige 2-jarige merrie, nakomeling van Hilbrand, en is ondertussen dragend van Mans. Ondertussen draait ze lekker mee op Z2-niveau en wordt ze rustig klaargemaakt voor het ZZ Licht. Jills van stal de Berkmeer met Lisette Westerbeek. Dan is inmiddels in de ring verschenen Yieldau met Barbara Born. Barbara rijdt Yieldau en ze komt uit Opperdoes.
In het dagelijks leven is ze manueel lymfedrainagetherapeut voor paarden en geeft ook dressuurinstructie en training onder de naam Equine Lymfedrainage. In 2013 werd ze tijdens de Fokdag gehuldigd met Jijke. We hebben het set 1 behaald. En op 19-jarige leeftijd haalde ik haar uit de sport. Jijke is net geen 27 jaar geworden. In 2016 werd ze gehuldigd met Edau van de Boppelane. In 2020 waren zij samen ZZ Zwaar startgerechtigd. Meerdere Friese paarden heeft Barbara in de sport uitgebracht, waaronder de stermerrie Chikke in het set 1. Die is verkocht voordat ze het sportpredicaat mocht ontvangen. Mijn complimenten voor de Fokvereniging dat ze het uitreiken van het prachtige bordje al zoveel jaren doen. En nu staat Barbara hier opnieuw, maar dan met Yieldau. In oktober is het 3 jaar geleden dat Yieldau gekocht werd door Barbara van Annemieke Elsinga. Barbara was op zoek naar een leuke merrie en Annemieke stuurde een berichtje dat ze Yieldau had staan. Een manneke Jisse. Een leuk was Yieldau zeker. Jilly, zoals we haar thuis noemen, is een vrolijke, lieve merrie die altijd de aandacht weet te trekken van iedereen. Het is een paard wat aangaat zodra ze in de ring verschijnt en heel erg haar best doet. In 2024 reden ze mee in het L1 tijdens het Nederlands kampioenschap Friese paarden. In 2025 mochten ze meedoen tijdens de Indoor Regio kampioenschappen in het L2. 2025 reden ze ook mee in de M1 tijdens de Outdoor Regio kampioenschappen. Dit jaar mochten ze ook meedoen tijdens het Outdoor Regio kampioenschap in het Z1. En dat voor een paard wat niet IBOP waardig is. Yieldau springt inmiddels de wissels. Als ze nog iets beter bevestigd zijn, dan verschijnen zij weer in de wedstrijdring op naar een hoger niveau. Daarnaast blijven ze leuke dingen doen, zoals het strand en het bos. Maar het allerbelangrijkste, om haar gezond en blij te houden. En wie weet staan ze hier over een paar jaar weer, maar dan met de 2-jarige Wieboud Merrie Amarins. Tot dan!
Nou, superleuk meiden. Echt dik voor elkaar. Dankjewel. Willen eventueel fokkers of eigenaren ook in de baan erbij voor de fotomomenten? En de cadeaus? En de ruiters ontvangen een halster gesponsord door Agrishop van de Kroon. En een bon ter waarde van €25, ook gesponsord door Agrishop van de Kroon. Natuurlijk een bordje waar ook de naam van het paard op staat. En een lintje. En dan gaan we zo meteen een ereronde bekijken als alle prijzen zijn uitgereikt. En hierna gaan we kijken naar de hengstveulens. En dan zien we straks terug nummer 4, Goof van de Annehoeve. Nummer 5, Haas uit de Krachten. Nummer 9, George KDG. En nummer 12, Guus Geluk van de Annehoeve. Willen die zich zo gereed maken voor het kampioenschap hengstveulens? En dan gaan wij kijken naar de ereronde. Ja, dames en heren, geeft u ze nog een applaus mee. 2 super presterende paarden. Daar mogen we trots op zijn dat we deze paarden in ons stamboek rond hebben lopen. Dames, van harte gefeliciteerd met de resultaten. En we hopen ze nog lang te mogen genieten van de prestaties van jullie. Merries. En dan willen we nu graag de eerste premie hengstveulens naar de baan hebben. De nummers 4, 5, 9 en 12. Komt u alsjeblieft deze kant op.
Hengstveulens, kom alstublieft richting de baan. Dus nummer 4, 5, 9 en 12. Ja, als het een beetje mee zit, gaan we inderdaad nog kijken naar de beste hengstvolen. De rubriek wordt aangeboden door de tweespan Ruitersport. En als we bezig zijn met de hengstvolens, dan mogen de merrievolens daarnaast ook wel klaar gaan staan. Want zo gaat het wel erg lang duren. Ja, de eerste zien we inmiddels verschijnen. Dan wil ik vragen, de merrievolens gaan ook alsjeblieft vast klaarstaan. De nummers 28, 41 en 43. Ja, we willen de hengstveulens graag in catalogus volgorde de baan in hebben. Dus de nummer 4, 5, 9 en als laatste nummer 12. Dan gaan we 1 rondje stappen. Daarna gaan we allemaal de baan uit en dan gaan we daarna individueel weer de baan binnen.
Ja, en hebben we ze eindelijk allemaal binnen. Nummer 4, Goof van de Annehoeve. Martinus keer Norbert. Fokkereigenaar J.M. de Wit uit Heemskerk. Nummer 5, Haas Udegrachten. Alger keer Ouwert. Fokkereigenaar M.H. Schothuis uit Soest. Nummer 9, George KDG. Kanne keer Johannes. Fokkereigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder. En als laatste nummer 12, Guus Geluk van de Annehoeve. Kanne keer Tjerk. Fokkereigenaar J.M. de Wit uit Heemskerk. Mooi. En dus we gaan binnenkomen gelijk het veulen los en indraf, een rondje indraf. Daarna gaan we de baan weer uit en gaan we met de volgende verder. Nummer 4, Goof van de Annehoeve. Martinus keer Norbert. Fokkereigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. Dankjewel. Ja, nummer 5. Ook gelijk maar een eraf. Ja, nummer 5. Haas Udegrachten, Alger Kerouwert, Fokkereigenaar M.H. Schothorst uit Soest. Dankjewel. Nummer 9. Nummer 9, George KDG. Kanne K. Johannes. Fokkereigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder. Papapapapapam. Ja, dankjewel.
En dan krijgen we nog nummer 12. Nummer 12, Guus Geluk van Aanhoeven. Kanne Kitjerk. Fokkereigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. Ja, en dan mogen jullie weer op catalogus-volgorde nummer de baan binnenkomen. En dan gaan we vragen aan de jury wie ze hier het kampioen hengstvolen gaan maken. Merrieveulens, kom alsjeblieft naar de vooropstelling. Want zodra we hier klaar zijn met de hengstveulens, gaan we direct door met de merrieveulens. Goed, beste mensen. We zijn wel aangekomen aan het kampioenschap hengstveulens. Vanochtend denk ik een mooie kwaliteit gezien in de baan. En ik denk dat we hier 4 hele mooie veulens terug hebben in de kampioenskeuring. Ja, we hebben alleen een kampioen aan te wijzen. Dat is voor ons een veulen die heel compleet is, een hele fraaie voorhand heeft. Ook een goed gelijnd veulen is die nu ook weer makkelijk stapt. En ook een functionele draf heeft laten zien. Dus een mooi compleet veulen. Dat is voor ons geworden kampioen hengstveulens nummer 9. Van harte. Ja, Manuel, dankjewel. Nummer 9. Ja, je mag hier wel opstellen. Fokkers eigenaar, dat komt erbij. George KDG. Kanne Keer Johannes. Fokkereigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Merrieveulens, kom alstublieft direct naar de vooropstelling. Nummer 28, 41 en 43. We gaan hierna direct door met het kampioenschap Merrieveulen.
Ja, en Agen wil altijd weer sneller dan wij kunnen. Maar nog even een plaatje maken. Ja, en kijken we nog eens aan ons beste Hengsveulen. Nummer 9, Josh KDG. Kanne Keer Johannes. Fokker-eigenaar J. Kistenmaker, de Goed uit Water. Van harte gefeliciteerd. En deze rubriek werd ons aangeboden door Tweespan Ruitersport. Hebben jullie de volgende prijs al gelokaliseerd? Nee. Bloemen, een halster. Deze, want die is dat best een beetje. Welke bloemen? Gewoon een bloem. Deze, een van deze. Is dat met deze? Ja. Nee, die zijn wel. Sheriff. Ja, kom alsjeblieft de baan binnen, want we willen graag door. Ja, het neusje ziet er goed uit. Kom deze kant maar op. Hij is om te zoenen. Ja, kom maar binnen. 28, 41, 43. Eén rondje in stap, daar naar de baan uit en dan naar de individuele presentatie.
Op kop loopt nummer 28. Imke van stal de Zeevangshoeve. Mans keer Omer. Fokker, eigenaar S. de Boer Wader en L. de Boer Middelie. En als tweede loopt daar nummer 41, Gijsje van Melman. Pelle keer IJzen, Fokker-eigenaar J. Melman uit Amsterdam. En achteraan loopt nummer 43, Imke van Marinestaten. Hilbrand keer Timon, Fokker-eigenaar Marines MD's uit Sint Maarten. Ja, hij is los. Nummer 28, Imke van stal de Zeevangshoeve. Mans Omer, Fokker-eigenaar S. de Boer Waarder en L. de Boer uit Middelie. Dankjewel. Krijgen we nummer 41. En dan gaat die nummer 41. Gijsje van Melman, Pelle Kerijzen, Fokker-eigenaar J. Melman uit Amsterdam. Ja, dankjewel. Nog één te gaan, nummer 43. Straks stijg je op. Nummer 43, Imke van Marinestaten. Hilbrand keer Timon, Fokker-eigenaar Marines MD's Sint Maarten. Ja, en dan mogen ze alle drie weer binnenkomen.
Ja, en het is weer wegen wie draaft het beste, wie heeft de mooiste bouw. Dus er komt op neer, wat is het meest complete veulen, wat hier nu rondloopt. En dan zul je met jury zijn, maar ik denk dat ze er wel uit zijn. Ja, dankjewel Rijn. We hebben inderdaad 3 prachtig eerste premie Merrieveulens in de baan. We hadden er vanmorgen 4 en alle veulens kunnen primeren. Dus dat was al een mooi resultaat. Het is altijd leuk om mijn collega juryleden Manuel en Antje dan te laten zien welke veulens ik vanmorgen eerder samen met Willem Sonnema, mijn collega die alweer onderweg is naar een keuring in Duitsland, heb kunnen belonen met een eerste premie. En ook hun waren van mening dat ze qua type allemaal zeer zeker eerste premie waardig zijn. Dan gaat alles meetellen, de beweging, met name de stap en de draf. En uiteindelijk het meest complete veulen is geworden kampioensveulen catalogus nummer 28. Proficiat! Ja, Jolande, bedankt voor dit commentaar. Inderdaad, een heel prachtig merrieveulen. Nummer 28, Imke van Stal de Zeevangshoeve. De Manskeer Omer, fokker-eigenaar S. de Boer uit Waarder en L. de Boer uit Middelie. Komt u erbij? We willen graag de enter- en tweetwenters naar de vooropstelling. De nummers 44, 46 en 48. Ja, en dit merrieveulen zien we straks weer terug voor het jeugdkampioenschap. Ja, en dan willen we graag binnen nummer 44 Ebelientje van het Noordermar, 46 Cato van de Bokkenfarm en 48 Aukje van Watwaai. En ook hier is de procedure weer hetzelfde. De hele groep stapt 1 rondje.
Daarna gaan ze de baan verlaten en daarna allemaal, alle drie individueel. Alleen kampioen. En dan gaan we hierna dus de baan verlaten. Daarna komen we terug. Dan graag even opstellen voor de jury. Daarna stappen naar de hoek en dan 1 rondje in draf. Nummer 44, Ebelintje van het Noordermar, Jeppe Kimouderts, Fokker El Volkertsma Molkwerum, eigenaar Stoeterij Galper, Berkel en Rozenrijs. Dankjewel. Een mooi makkelijke dravend enter. Gaan we verder met nummer 46. Ook graag even opstellen voor de jury hier. Cato van de Bokkenvaarm, Hilbrand Kebeert, fokkereigenaar Cor en Nel Beentjes uit Heilo.
Deze rubriek wordt aangeboden door Primeval. En er staat nu voor de jury nummer 48, Aukje van Watwij, Kanne Kitjalle, fokkereigenaar Smit uit Wochnum. Ja, en dan komen ze alle drie weer binnen. Ja. Het Merrieveulen nummer 28, graag naar de vooropstelling, want hierna gaat hij het gelijk de baan in voor het jeugdkampioenschap. Ja, we zijn eruit. Het was wel even discussiëren als je 3 van zulke complete enters en twenters in de baan hebt staan. Ik denk dat we een groep paarden hebben die allemaal heel correct gebouwd zijn. Ook goed kunnen stappen, goed kunnen draven. En het klinkt cliché, maar de verschillen zijn dan inderdaad klein. We hebben gekozen voor een paard die heel jeugdig is, die lang gelijnd is, die een hele sierlijke beleiding heeft. Ook nu weer goed stapt. En een functionele draf heeft laten zien. Voor ons wordt kampioen nummer 48. Ja, en de andere niet minder mooi. Maar er kan er maar 1 op kop staan en dit is geworden dan nummer 48.
Nummer 48 is Aukje van Watwij. Kanne keer Tjalle. Fokkereigenaar Smit uit Wochnum. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. Het kampioen Merrivolen, nummer 28. Kom alsjeblieft deze kant op. Ja, en geef ze een applaus mee, nummer 48. Aukje van Watwij, de Kanne Kitjalle van Smit uit Wochnum. Ja, en gelukkig zien we nu ook het Merrivolen komen. Hou die Twente maar hier bij de hand, niet weglopen. Want we gaan gelijk door met het jeugdkampioenschap. En wie gaat dat dan winnen? Dat supermooie Veulen of deze zeer goed bewegende Twenter? Ja, kom deze kant maar op. We gaan 1 rondje in stap. En daarna gaan we gelijk 1 rondje in draf. Maar dan individueel. Een heel mooi compleet Veulen. Maar ja, ook een niet minder prachtig Twenter. Maar ze zullen er toch 1 van de 2 moeten kiezen straks. Maar daarvoor laten we ze nog wel 1 rondje individueel in draf zien.
Het veulen dat ik ook een paar lange halen, dan ben ik snel thuis. Dat is natuurlijk wel zo, maar dit willen we toch ook graag even zien. Ja, en dan komt nu binnen nummer 48. Aukje van Watboy. De Kannekitsjalle. Een mooi rustig drafje. Laat je het beste zien. Fokkereigenaar Smit uit Wochnum. Nou, kom alle twee maar weer binnen. Ben ik toch blij dat ik geen jurylid ben. Dan moet je altijd weer één kiezen. Maar dat gaat ze wel lukken. Nou, jurylid zijn is best leuk. Met name als je heel veel kwaliteit in de baan hebt. En ik denk dat we wel kunnen zeggen dat daar zeker sprake van is wat we hebben gezien bij de Hengstveulens, de Merrieveulens, het Enteren en de twee Twenters. Maar er zijn er nu twee overgebleven voor het jeugdkampioenschap. Een Merrieveulen en een Twenter Merrie. En voor ons is alles weer opnieuw in ogenschouw genomen. De jeugdkampioene 2026 geworden, catalogus nummer 48. Eigenaren proficiat. Een hele mooie jeugdkampioen die we straks ook weer terugzien in het algemeen kampioenschap. Nummer 48. Het veulen mag zich ook even opstellen hier. Corné, zet veulen er ook maar even bij. Jeugdkampioen van de Wokdag, Noord- en Zuid-Holland. En nooit loslaten. Oké. Ja, als je had losgelaten kost het je een rondje voor iedereen, maar je hebt weer geluk. Nummer 48. Jeugdkampioen van deze Wokdag. Aukje van Watboy, Kannekitsjalle, fokkereigenaar Smit uit Wochnum. En als tweede geëindigd in dit kampioenschap de nummer 28. Imke van Stal, de Zeevangshoeven, Manske Romer, fokkereigenaar S. de Boer, Warder en L. de Boer uit Middelie. Eigenaren van harte gefeliciteerd met deze prachtige paarden. En de nummer 48 zien we dus straks terug in het algemeen kampioenschap.
Ja, geef ze een applaus mee, dames en heren. Nummer 48, de jeugdkampioen van de Fokdag. Het subliem bewegende Twenter. Ja, en dan gaan we door met het kampioenschap driejarige merries. En dan willen we graag de behandeling krijgen, nummer 64, 68 en 76. Komt u deze kant op. Ja, konden we winnen ook hier weer een rondje in stap. Daarna individueel. En individueel stellen we ons ook weer even op voor de jury. Daarna stappen naar de hoek en daarna een vol rondje in draf. En dan hebben we nu binnen nummer 64... Willemijn Udegrachten, Gosje Keer Epke, Fokker, eigenaar MH Schothorst uit Soest. Nummer 68, Jildau van Dijkstra Staten, de Jouwe Keer Heidse, Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berlicum, eigenaar Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. En dan hebben we nog nummer 76. Jente van de Meijkade, Fouke Keer Hessel, Fokker-eigenaar Willem Lokhorst uit Edeveen. Opgesteld staat nu nummer 64 en dat is Willemijn Udegrachten, Gosje Keer Epke, Fokker-eigenaar MH Schothorst uit Soest. Sorteren en nog eens sorteren.
Dankjewel. En dan gaat nu naar de jury nummer 68. Hildau van Dijkstra Staten. Jouwe Kerheidse. Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berlicum. Eigenaar Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. Dankjewel. Nog één te gaan, nummer 76. Onderweg naar de jury nummer 76. Jente van der Meijkade, Fouke Malhessel, fokkereigenaar Willem Lokhorst, Edeveen. En dit kampioenschap driejarig merries wordt u aangeboden door Primeval. En de deken is gesponsord door de Fokvereniging. De reservekampioen Agri-shop van de Kroon. En een bon te besteden bij Vitalstyle. En dan komen ze weer binnen.
Ja, Corrie Terps heeft deze paarden vanmorgen al gezien. Manuel Gastelingen, Land Slootjes nog niet. Dus ze worden nog een keer heel goed bekeken. En dan zullen ze hier ook het meest complete paard wel uit weten te selecteren. Denk ik tenminste. Ja, dan gaan we door met het kampioenschap driejarigen. 3 mooie merries in de baan. Er zijn allemaal wat verschillen in. De ene is wat jeugdiger, de andere is heel correct gebouwd. De ene kan goed stappen, de andere kan goed draven. Ja, we zoeken toch naar het complete plaatje. We hebben gekozen voor een paard die gewoon heel degelijk gebouwd is, een sterke bovenlijn heeft. En met name ook nu opvalt met een zeer goede stap. Met een ruim zijn wegzettend voorbeen en een actief achterbeengebruik. Voor ons geworden kampioen driejarige nummer 68. Gefeliciteerd. Oké, bij deze rubriek is er wel een reservekampioenschap. Dan zal de reservekampioen nummer 76 nog even terug moeten komen. Nummer 76 wordt dan onze reservekampioen. Gefeliciteerd. Kampioen driejarige merries, nummer 68. Hildau van Dijkstra Staten, de Jouwe keer Heidse. Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berlicum. Eigenaar Stoeterij Gelper uit Berkel en Roderijs. En die is al aanwezig, zie ik. En de reservekampioen. Dat is dan geworden de nummer 76. Jente van de Meijkade, de Voeke keer Hessel van Willem Lokhorst uit Ederveen. Ja, en als de plaatjes gemaakt zijn, zou ik zeggen tegen de eigenaar, doe even een stapje terug. En ziet ze, zet hem maar in beweging. Kampioen driejarige de nummer 68. Reservekampioen de nummer 76.
En dan willen we de nummer 76 graag weer even hier voor de tent. Nummer 76 krijgt de Fokkerij Stimuleringsprijs. En waarom krijg je die? Dat komt doordat deze merrie is gefokt en nog steeds in eigendom van de huidige eigenaar Willem Lokhorst uit Ederveen. Jente van de Meijkade. De vader is Fouke. De moeder Bibi van de Meijkade is een Hessel. En de fokkereigenaar, trots als hij is, Willem Lokhorst hier uit Ederveen. Ja, Corné, geef hem maar even een rondje. Ja, en dan willen we hierna graag verder met de kroonmerrie, die ook nog aan beurt komt. Ja, en dan willen we nu graag in de ring hebben de nummer 88. Voor het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Nummer 88. Ja, en op nummer 88 mag je zich ook even opstellen hier voor de jury. Nummer 88, Reina van Lapinenburg. Auwert Kim Ouders. Fokkereigenaar JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Vanmorgen ook een superbewegende merrie. Ik heb haar laatst ook gezien in een IBO-proef, ook uitmuntend. Het aantal punten weet ik niet meer precies. Maar toen werd hij ook gereden door A. Hokkema en ging als een echte vorst in door de baan.
Ja, en nu hier toch is, kunnen we beter ook nog maar een keer genieten van dit rondje. Ja, 1 en al power. Zet hem hier maar even heen. Ja, kampioenschap oudere merries. Ja, soms is de keuze inderdaad niet zo moeilijk. We hebben er eentje terug. We hebben wel weer kunnen genieten van een fantastische presentatie zojuist. Een merrie die een hele jeugdige opdruk heeft en ja, een hele mooie presentatie net gaf in draf weer. Ik maak ze veel front. Ik denk, ja, ze is wel de enige, maar verdiende oudere kampioen vandaag. Gefeliciteerd. Ja, en dan gaan we toe naar het hoogtepunt van deze fokdag. Het algemeen kampioenschap. En daarvoor zijn uitgenodigd de nummers 48, 68, 76 en 88.
Ja, en dan mogen ze de baan wel in. Op kop nummer 48. Gevolgd door nummer 68. ...76... ...en 88. En ook hier doen we het weer hetzelfde. Een rondje in stap. Daarna individueel. Individueel stellen we ook nog één keer op voor de jury. Dat we ze nog één keer goed kunnen bekijken. Daarna stappen we naar de hoek en dan 1 rondje in draf. Ja, en dan mag de nummer 48 zich weer even opstellen voor de jury. De nummer 48, Aukje van Watwij. Kanne Keertjalle. Fokkereigenaar Smit uit Wochnum. Die heeft er nog steeds zin in. Ja, of je ziet Agen staan, dat kan ook. Ja, en die blijft ook makkelijk draven. En dan gaat nu binnenkomen nummer 8. Niemand meer. Stroop. Hij doet het weer. Nummer 68. Ildau van Dijkstra staat er. Jouwe Kerheitse. Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berlicum. Eigenaar Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. Dankjewel.
76. Moet ik nog wat vasthouden? Nee, 4. 76 is Jente van der Meijkade. Fouke Keerhessel. Fokker-eigenaar W.E. Lokhorst, Ederveen. En dan nog één te gaan in dit algemeen kampioenschap. De nummer 88. Nummer 88, Reina van Lapinenburg. Auwert Kim Maurus. Fokker-eigenaar JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. En dan komen ze alle vier weer terug. Dit algemeen Fokdagkampioenschap wordt u aangeboden door de deken, gesponsord door Harry's Horse. De vlegbeschermers, gesponsord door Vos Brouwer. De reservekampioen deken, gesponsord door LK Dressage Laura Kompier. En de bon, gesponsord door de Vitastyle. Ja, beste mensen, aangekomen bij het algeheel kampioenschap. Allereerst
wil ik de organisatie even bedanken voor de goede zorgen vandaag. Ook de trainingstallen bedankt voor de prettige samenwerking vandaag. Ik kijk ook even naar mijn collega's juryleden. Ook jullie bedankt voor de samenwerking. Het heeft wat dat betreft fijn verlopen, goed verlopen. Dus dank jullie wel daarvoor. Ja, als we kijken naar de Fokdag aan zich, we hebben denk ik mooie rubrieken gezien. Van alle leeftijdscategorieën goede kwaliteit voorbij zien komen. Ook nu weer 4 hele correcte paarden in de baan. Ieder met zijn kwaliteiten. Ja, en aan ons om toch een keuze te maken voor het kampioenschap. Beginnende met het reservekampioenschap. Dat is een merrie die al eerder benoemd, heel sterk gebouwd is. Een merrie die ook heel goed kan stappen. Merrie die in draf een goed achterbeengebruik blijft laten zien vandaag. Voor ons wordt reservekampioen vandaag nummer 68. Ja, en dan de kampioen. Ja, dat is een merrie die keer op keer in draf weet te overtuigen. Dan weten we denk ik wel over wie we het hebben. Dat is een hele jeugdige merrie, nummer 88, wordt onze kampioen vandaag. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Ja, toen ik hem vanmorgen voor het eerst zag, dacht ik al, jongen, wat dan kan je. Nummer 88, kampioen van de Fokdag hier van Noord- en Zuid-Holland. Reina van Lapinenburg, Auwert Kim Mouders, fokkereigenaar JEH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Van harte gefeliciteerd. En de reservekampioen, ook de hele dag door goed gepresteerd. Ildau van Dijkstra Staten, de Jouwe Kerhartse, Fokker D.A. Dijkstra en M. Dijkstra uit Berlicum. En eigenaar Stoetrij Gelper uit Berkel en Roderijs. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. En dan wil ik u allen vragen te gaan staan voor ons nationaal volkslied. Ja, en hiermee zijn we bijna aan het einde gekomen van deze Fokdag. Maar we gaan eerst nog genieten van een schitterende ronde van de kampioen en de reservekampioen. Beetje voorzichtig.
En dan gaat ze, onze kampioen, de nummer 88, Reina van Lapinenburg. De oude Keermouders. Fokkereigenaar Boot en Boot. En Boot uit Hillegom. En de reservekampioen nummer 68, Ildo van Dijkstrastraten. De jouwe Keerhuidse. Eigenaar Stoeter en Gelber uit Berkel en Roderijs. U was een geweldig publiek, allemaal hartelijk dank. Fokvereniging, gefeliciteerd met deze prachtige dag. En volgend jaar zien we hier graag weer terug.